je gauw naar dit verhaal. Kunst in een fontein. Tomke, was de Sjen wat ik kreeg een ha? Jannejoe had een plastic kokerke in de hand. Wat is dat? Een bellenblaas. Daar kan ik mooie bellen mee blazen. Litte Sjen. Jannejoe draait het dekseltje eraan. Ze houdt het stokje met het roentje voor de moelen. Ze blaast. Jee, wat een mooie bel. Oh, je hebt verschillende kleuren. En zo grut. Maar ik kijk een keer. Wel voorzichtig, Jer. Hij is kreknaai. Jannejoe jouwt de bellenblaas aan Tomke. Tomke blaast en blaast. De bellen zweef je alle kanten uit. Nou, maar ik weer. Ja, even wachtje. Ik wil nog een keer en... Nee, Oeriaan. Het is minus. Nee, nog één keerke. Nee. Jannejoe krijgt Tomke zijn haan en loekt eraan. Maar Tomke wil de bellenblaas net Oeriaan. En dan... Oh. Valt het kokerke op een groen. Oh. Alle chips op rent eruit. Stomme Tomke. Nou kan ik net meer bellen blazen. Alle chips op is op. Ja, nou. Daar kon ik toch niks aan doen. Je voelt dat koest dan moest ik net Nou, al niet Cornelia, Jettenbeen. Wat is daar te ren? Hij hem ruzie. Tomke die had niet naar je bellenblaas vallen litten. Och, heen. Nou, dat is ik sneu. Maar net goele, Jannejoe. Ik weet hoe je nij chips op maatje kennen. Ja? Cornelia helpt de flessen mij afwas kwart. Ze spuit het wat in het kokerke en doet er wat water bij. Zo, nou kun je maar weer blazen. Gelukkig. Mooi, hè? Cornelia gaat naar binnen. Dan bedenkt Tomke wat. Zullen wij bij boervrouw de bellen voor het Ruud Delvleen litten, Jannejoe? Oké. Ze stappen de tuin van boervrouw in en koekeloeren terug het Ruud. Maar boervrouw is er net. Nou. Hé, wat zit daar in de tuin? Wat is dat voor ding? Dat is boervrouw haar fontein. Op een grutte stien zit een visk die het water uitspuit. Wat is die fontein smarrig. Er lissen al je bledjes in. En modder. Hé, we kennen wel even skimmaatje. Dat vindt buurvrouw Verst heel mooi. Ja, oké. Ze vijen mij de handen in de fontein. Maar echt skin wordt er net. We moeten een wassel of zo. Ik hel je de afwaskwast op. Tomke draaft voort. Als er weer omkomt, roept er... Ik ga het afwasgoed ik mijn om. Oh, dat is een goed idee. Spuit je er maar wat in. Dan begin ik met de afwaskwast te poetsen. Ja, oké. Tomke houdt de bus boven de fontein. Hij knipt erin. Heel vol. En nog eens. En nog een keer. De visk spuit het bed omheen. Ho maar. Zij is het wel goed. Jannejoe begint te poetsen. Maar dan... Oh, moest de Sjen. Er komt een hele protte bel. Ja. Dus ja, die visk die kan echt bellen blazen. Ja, dat is grappig. En sokken grutten. Oh, dat kennen wij net, hè, Jannejoe? Nee, maar het werd er nou wel heel vol. Ik zie de viskast niet meer. De wien blaast. De belm zweef je door de tuin. En nog volle verder. Ek naar het huis van Cornelia. Die zit krek voor het Ruud. Huh? Wat een brotte bellen. En sokken grutte. Kunnen Tomke en Jannejoe sokken grutte bel, maatje? Hoe was ze dat? Oh, dat wil ik zien. Cornelia gaat op onderzoek uit. Ze shot in de tuin. Geen Tomke en Jannejoe te sjen. Dan jet ze bennenstemkes. In boervrouw haar tuin. Nou, boervrouw is net thuis.
Wat doen die band daar nou? Cornelia stapt boervrouw haar tuin in. Daar shot ze Tomke en Janajoe. Hé? En een hele grote berg van skom. Tomke, toch wat. Er komt viercent volle skom. Ja, maar ik weet net hoe ik het stopje mat. Die fontein die mat uit, maar ik weet net hoe. Ik zie geen knopje. Wat is dit? Het lijkt wel een kunstwerk. Hij heeft dat met die bellenblaas maken. Oh, dat vind ik wel heel knap. Dat had wij net in. Dat had die visk in. Visk? Wat voor visk? Dan jet Cornelia in de fontein spuitje. Nou begrijpt ze het. Oh, de visk van de fontein. Maar hoe kan dat? Nou, de fontein die wie smarrig. En nou, toen woon bij hem skimmeidje. En toen had Tomke er alles kort in spuiten. Een hele protte. Nou begrijp ik het. Die fontein die mat uit. Aansluit de hele tuin vol skom. Oh, misschien wordt boervrouw wel heel leuk op huis. Oh, gelukkig gaf ik een kaai van boervrouw haar hoes. Ik zal dat dadelijk hinnen en de stekker eruit loeken. Dan houdt de fontein wel op. Een skofke letter houdt het streamen op. Maar het skom gaat net voort. Als Cornelia weer omkomt, zei Tomke... Maar hoe moet dat nou met dat skom? Oh, dat wordt vanzelfs wel weer waait, denk ik. En als het nou net voortkeert? Nou, dan had boervrouw een prachtig kunstwerk in de tuin. Ja. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.